Lieve kerk, waar ben je? We horen veel over je, maar niet zoveel van je. Waarom verstop je je? Ben je bang geworden? Het is alsof je zelf denkt dat je er niet meer toe doet. Ja, je bent vaak verguisd, maar je bent niet verloren. Ze zeggen dat je schuldig bent en soms terecht. Want laten we eerlijk zijn, de handen die moesten zegenen, hebben sporen achtergelaten. Je woorden waren soms kogels terwijl ze helend moesten zijn. Kerk, kijk naar de schade en zie alle pijn. Maar blijf dan alsjeblieft bouwen, ondanks de brokstukken uit het verleden. Want de rots waarop je staat is een fundament gebleken. Dus kerk, sta op. Schaam je niet langer, maar laat je zien. Sta op voor je naaste, je wijk en je land. Want de wereld draait door, maar wacht op jou. Want je bent een schuilplaats voor de zwakken. Een opvang voor wie gevallen is. Je brengt verbinding waar verdeeldheid heerst en vrijheid voor wie gevangen zit. Je brengt rust in de chaos en licht in de duister. Dus kerk, luister. Verstop je niet langer, want je bent te mooi om verborgen te blijven. Je bent als een boom geplant aan water. Breng je vruchten voort in een wereld die honger heeft. Sta alsjeblieft op en laat zien dat je leeft. Kerk, ik vind je mooi.